welkom op mijn YouTube kanaal. Mijn naam is Hanne en ik post hier elke vrijdag een video over het huishouden, schoonmaken, boodschappen, receptjes. Dus als dat dingen zijn die jij graag ziet, blijf dan zeker kijken en abonneer je op mijn YouTube kanaal. At all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? At all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. Deze keer wou ik de vloer op de verdiepingen echt een goede deepclean geven. En dat houdt dus in dat de plinten ook gewassen worden. Dus eerst ben ik met de stofzuiger over iedere plint geweest om het stof weg te zuigen. En dadelijk ga ik jullie ook weer een lifehack laten zien. Want er is een dweil waarmee je de plinten dan ook heel goed kan poetsen met nat. Zonder dat je daarvoor op je knieën hoeft te gaan zitten. Such a heartbeat pounding in your chest in this story. Backlash written on me, card rubbing on a glass bowl. I've been balling, bring my ladies in, coming down. Ik zou het fijn vinden als je jezelf kort voorstelt in de comments. Dus laat even weten wie je bent en van waar dat je kijkt. En je mag altijd meer vertellen over jezelf. Ik reageer trouwens op elke reactie. Ik vind het heel fijn om met jullie te communiceren in de reacties. Such a heartbeat pounding in your chest in this story. We're going under and there's nothing we can do. The final hour before we let it go down red. It's such a heartbeat pounding in your chest in this story. Set it right, already on the countdown.
Zoals je kon zien was het daarnet een heel gesukkel om het laken kunnen op te hangen op het droogrekje, want het zat volledig in de knoop. Ik haat het steeds wanneer dat gebeurt. Nu ga ik stofvegen op de verdiepingen. Dus eerst ga ik over alle oppervlakte met de Swiffer Duster en daarna met een licht vochtige microvezeldoek. No parachute, you know I'm dreaming about us too. Playing around without a clue. On the edge, cleaning out. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you. With us it's all or nothing. But guess I need more of you. You say it during night, but in the morning you just leave. With us it's all or nothing. Ooh, but guess. Hier wil ik me alvast verontschuldigen voor de slechte belichting. Het is namelijk heel moeilijk om die juist te krijgen wanneer ik iets aan een venster aan het doen ben. Ik hoop je met deze video's te kunnen motiveren om zelf ook aan de slag te gaan in jouw huishouden. Maar het is natuurlijk ook helemaal prima als je gewoon even kijkt om te ontspannen, want dat is ook heel belangrijk. Heb je mijn video van vorige week gezien? Het was een kookvideo en het was ook mijn slechtst presterende video tot nu toe. Dus dat maakt me erg bang om nog ooit een kookvideo te posten. En ik denk er natuurlijk ook over na om daar gewoon mee te stoppen. Want dat is blijkbaar niet wat jullie willen zien. Maar je mag altijd laten weten als je wel gekeken hebt en of je toch meer van die video's wilt zien. Ik weet nu even niet wat te doen daarmee. En neem aan dat de meeste mensen dus hier zijn voor de schoonmaakvideo's. It's electric when you kiss me. Never felt this way before. We're magnetic, wanna stay here closer than close. Up
heb ik eerst alles opgeruimd. De salontafel, de eettafel, de 2 aanrechten en daarna alles afgeveegd met een vochtige microvezeldoek. Ik vind dat het een heel goed strepeloos resultaat geeft als je gewoon je eilanden afveegt met een vochtige microvezeldoek. Anderzijds moet je het af en toe ook met product doen om ze wel goed te ontsmetten ook natuurlijk. En om de kookplaat vetvrij te maken heb ik sowieso een goede allesreiniger nodig. It's high up above from the ground. We're closer to heaven. We're closer to heaven. Hey, als je weer tot het einde gekeken hebt, wil ik je bedanken om te kijken. Vergeet zeker niet om een like te geven en om je te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik je graag in een volgende video. Dag!